Wolken, wind en regen. Het waren haast herfstachtige taferelen deze donderdagochtend. En aan regen geen gebrek de afgelopen tijd. We zien het hier ook op de foto. Flinke plassen ontstaan door dat wisselvallige zomerweer. En daar zijn we voorlopig nog niet vanaf. Maar tuurlijk zijn er wel wat lichtpuntjes. Vanmiddag was de regen wat minder geworden. Kwamen er opklaringen voor. Heel af en toe nog wel zo'n plensbui. Maar met de zonnebloem en de blauwe lucht keerde dat zomergevoel gelukkig wel een beetje terug. Nou, op de lange termijn zit er nog wel iets van zomerweer aan te komen. Maar we hebben wel eerst een heel wisselvallig weekend voor de boeg. Nou, eerst maar even naar vrijdag kijken, de aanloop naar het weekend. Vanavond hebben de meeste buien ons land verlaten. Komen ook wat opklaringen voor, tijdelijk even wat rustiger vaarwater. Staat een noordwestenwind, maar in de loop van de nacht zien we vanaf het noordwesten de bewolking wel wat dikker worden. En dan komen er alweer nieuwe buien onze kant op zetten. En vooral morgenmiddag in het binnenland, vooral in het oosten en zuidoosten, toch alweer een paar van die zomerse hoosbuien. Kan ook wat onweer bij komen kijken. En daarna keert de rust in de atmosfeer weer terug. Komen er weer wat opklaringen voor. Dus de komende 24 uur een beetje een komen en gaan van buien. Nou, vanavond vooral in het zuidoosten van het land nog een enkele bui. Aan het begin van de avond nog ruimte voor een zonnetje. Temperatuur ligt dan tussen 16 en 18 graden ongeveer. Maar wel nog een stevige wind uit het noordwesten. En daardoor is het gevoelsmatig toch wel een klein stukje kouder. Nou, vannacht zijn al die buien verdwenen. Komen er wat opklaringen voor. Op het koudste moment van de nacht zo'n 11 tot 15 graden. Maar vanuit het noordwesten wordt de bewolking alweer wat dikker. En komen de eerste buien alweer onze kant op. Nou, morgenmiddag ziet dat er vervolgens zo uit. Het is nog steeds wat te koel voor de tijd van het jaar. 19 tot 21 graden. Vooral in het binnenland komt het tot buien. En daarbij kan ook een klap onweer voorkomen. De wind blijft afkomstig uit het noordwesten. Meestal matig van kracht. Alleen pal aan zee bereikt die af en toe nog windkracht 5. Nou, ik noemde net al even het weekend. Het wordt heel bewolkt en druilerig. 19 graden op de thermometer is toch echt wel een beetje de max. Zondag zelfs maar 17 graden. Maar in de loop van de nieuwe week gaat het geleidelijk weer wat warmer worden. Klaart het een beetje op. En vooral in de tweede helft van de week na woensdag gaan we toch geleidelijk weer wat omhoog kruipen richting 25 graden.